Goedenavond, het is vandaag donderdag 7 april 20:30. En live vanuit de kenniskeuken onder bij de bibliotheek in Gennep is dit de 15e aflevering van het tweede seizoen van Inzicht. We hebben vanavond 3 gasten. De eerste gast van vanavond, ja, sinds vorige week zijn de eerste Oekraïense vluchtelingen opgevangen op het residence Heijendaal in Heijen. En in het totaal kunnen daar zo'n 450 mensen opgevangen worden. Ja, hoe gaat het met de mensen? Wat is er allemaal nodig? En wat is er allemaal gedaan? Vanavond aan tafel een van de vrijwillige tolken en dat is Irina Verdijk-Volkova. En de 2 andere gasten. Deze Gennepse indieband is op zaterdag 11 juni in de nieuwe bezetting en met nieuw werk te bewonderen op het Vierlingsbeest Festival op de Toffel. Ik heb het over de band Dunter Flynn en vanavond aan tafel Douwe Wijnhoven en Loïc Giepmans. Verder hebben we 2 muziekvideo's uiteraard van Dunter Flynn en is de stadsdichter er om af te sluiten met een gedicht, maar nu eerst de nieuwtjes. Ja, het bruidspaar Toos en Wiel Martens Jansen kreeg gisteren bezoek van burgemeester Hans Teunissen vanwege hun 60-jarig huwelijk. Onder het genot van koffie en een stevige taartpunt vertelde het bruidspaar de burgemeester de verhalen, anekdotes en de geheimen van een goed en gelukkig huwelijk. Ook namens Gennep Nieuws van harte gefeliciteerd. Ja, en de 19-jarige Floor Rijntjes uit Gennep, student aan het ROC in Nijmegen, is Nederlands kampioen schoonheidsspecialiste geworden tijdens de World Skills. Wat is dat nou? World Skills zijn de wereldkampioenschappen voor beroepen. En nu gaat ze in oktober naar de World Skills in Shanghai, waar ze wereldkampioen kan worden. Heel veel succes gewenst, Floor. En in de afgelopen weken werden in het Omnisport in Apeldoorn de Nederlandse indoor kampioenschappen hardlopen voor CD-junioren georganiseerd. Bij de meisjesjunioren C eerstejaars werd Kate Mulders uit Gennep overtuigend eerste op de 1500 meter. Ze liep deze in 4 minuten 40 seconden en 88 honderdste. En ze had bij de finish een voorsprong van 19 seconden. Dus een hele knappe prestatie, Kate, en van harte gefeliciteerd. Ja, en nadat de quizavond van Gennepsgewiekste door welbekende omstandigheden helaas 3 keer uitgesteld moest worden, gingen op 12 maart alsnog 56 teams de strijd met elkaar aan. Op vrijdagavond 1 april was de feestavond van de Gennepse Stadsquiz, met natuurlijk de onthulling van de grote winnaar Nije Mixers. Gefeliciteerd met deze gewiekste prestatie. En burgemeester Hans Teunissen onthulde op vrijdag 25 maart een muurschildering bij basisschool De Brink in Ottersum. Kunstenaar Miguel uit Nicaragua ging hiervoor samen met leerlingen aan de slag. De muurschilderingen zijn een onderdeel van de lessen over de Global Goals. En verschillende scholen uit de gemeente zijn bezig met deze Global Goals. Van 12 tot en met 18 april is de week van de groene tuin. In deze week draait alles om het vergroenen en het verduurzamen van je tuin, balkon of straat. Tijdens de week van de groene tuin krijg je iedere dag een tip om mee aan de slag te gaan. En hiervoor kun je kijken op www.weekvandegroenetuin.nl. Dus www.weekvandegroenetuin.nl. Ja, en verder zijn er in Gennep dit jaar weer mogelijkheden om een zaadmengsel voor bloemrijke akkerranden te bestellen of een zakje bloemenzaad op te halen bij een dorps- of wijkcentrum bij jou in de buurt. Ja, en dan het aantal drugsgebruikers in Limburg. Het aantal drugsgebruikers in het Limburgs verkeer is in de eerste 3 maanden van het jaar verdubbeld. In het eerste kwartaal van vorig jaar bleken bij verkeerscontroles in Limburg 150 bestuurders positief te testen op een speekseltest die drugs opspoort. En dit jaar testen tot nu toe al 387 bestuurders positief op de test. En bij een grote verkeerscontrole afgelopen weekend in de gemeentes Bergen, Gennep, Emhoek en Middelaar heeft de politie 18 mensen die met drank of drugs achter het stuur zaten gepakt. Ja, en op 29 maart nam de gemeente afscheid van de oude raad om op 30 maart de nieuwe raad welkom te heten. De kiezer heeft gesproken en wel zodanig dat ongeveer een derde van de raad is gewijzigd. De 17 nieuwe raadsleden werden op woensdag beëdigd onder het toeziend oog van een volle tribune met familie en kennissen. En samen met onder andere Mooie Bos Bloemen werd de nieuwe raadsperiode in stijl ingeluid.
En dan het laatste nieuwtje. We kennen allemaal de schrijnende situatie in Oekraïne, waar onschuldige inwoners op de vlucht zijn voor de oorlog. Om deze mensen te helpen is het belangrijk dat we allemaal ons steentje bijdragen. En de gemeente Gennep doet dit gelukkig ook. En Petra vroeg de burgemeester waar en hoe. Wij als Gennep hebben de mogelijkheid om in Gennep op residence Heijendaal maximaal 450 oorlogsvluchtelingen uit Oekraïne op te vangen. En dat is een regionale taakstelling die we dus op deze manier in Gennep in gaan vullen. En blijft het daarbij bij die 450 mensen? Ja, dat is afhankelijk van de situatie van hoeveel Oekraïense oorlogsvluchtelingen hier naartoe komen. En wat de andere gemeentes natuurlijk in Noord- en Midden-Limburg gaan doen. Wij zijn als een van de eerste gemeentes die voor langdurige opvang voor deze Oekraïense vluchtelingen een huisvestingsplek weten te realiseren. Ik ga ervan uit dat dat ook de andere gemeentes gaat lukken. En dan is de capaciteit in Noord- en Midden-Limburg best nog wel wat groter. Maar dat ligt nogmaals, dat is helemaal afhankelijk van het aantal vluchtelingen en van de plekken die we weten te realiseren. Maar concreet zouden we voor de gemeente Gennep mogelijk in kunnen houden dat we nog iets kunnen uitbreiden. Maar op residence Heijendaal is dat niet veel meer. Ja, de gehele uitzending van O zit dat zo over de opvang van vluchtelingen in de gemeente Gennep is te zien op het YouTube-kanaal van Gennep Nieuws. Ja, we blijven nog even bij het onderwerp, want aan tafel zit Irina Verdijk Volkova. Welkom. Dankjewel voor de uitnodiging. Hoe gaat het met je? Goed, dank je. En kun je jezelf kort even voorstellen? Ik ben Irina. Ik kom uit Rusland, uit St. Petersburg. Ik woon in Heijen al 3,5 jaar. Ik kom in Nederland door de liefde. mijn man hebben elkaar ontmoet in St. Petersburg en daarna besloten wij hier naartoe te komen. En bevalt het in Nederland? Ja, dat vind ik een erg mooi land en mensen, geweldige mensen. Dus, ja. Oh, goed om te horen. Ja. En ja, je bent als vrijwillige tolk aan de slag op residence Heijendaal. Ja. Je werkt daar met de Oekraïense vluchtelingen. Hoe is dit? Dat is goed. Voor mij... Voor mij is het fijn om mensen te helpen, vooral in die situatie. Toen ik heb eerst gehoord dat mensen, Oekraïense vluchtelingen, komen naar Nederland. Dan meteen meldde ik me bij de gemeente Gennep. En ook belde ik naar de algemene vluchtelingenorganisatie, zoiets. Mm. En dan ging ik naar jou. Dus en werk ik nu als tolk bij de vluchtelingen. Want voor je werk doe je ook iets met mensen, toch? Voor mijn werk, ik ben life coach. Ik studeer ook psychologie. Dus dat is mijn professie om mensen te helpen. En dan is dat goed voor mij en voor iedereen. Ja, en nu wilde je ook graag helpen. Ja. Vraag ik me af, het zijn Oekraïense vluchtelingen. Wat vinden zij ervan dat jij Russisch bent? Tot nu toe heb ik geen speciale reactie gekregen. Dat is gewoon normaal. Niks bijzonders. Normaal, nee. Zoals altijd. Want spreken zij allemaal Russisch ook? Ze spreken allemaal Russisch, ja. Oké. Okay. Dus dan kan jij heel makkelijk als tolk te werk gaan. En we hoorden al dat er sinds vorige week dan mensen zijn. Hoeveel mensen zijn er nu momenteel op residence Heijendaal? Tot op heden ongeveer 100 mensen er zijn. Mm-hmm. En hoe worden die gezinnen, worden die bij elkaar gezet? Of heeft iedereen een eigen huisje daar? Of?
Sommige families hebben hun eigen huisjes, maar sommigen moeten hun huisje delen met mensen die nu komen. Mm-hmm. En ja, sommigen moeten delen. En hoe gaat dat, dat delen? Is dat prima? Of? Af en toe is dat helemaal prima, maar af en toe niet. Moeten wij aanpassen, mensen aanpassen die min of meer goed met elkaar. Dus ja. Maar dat is niet zo niet moeilijk. Dat okay. is gewoon normaal ook. Ja. Mensen. En ja, hoe gaat het überhaupt ja, met de mensen die daar nu zijn? In het algemeen is dat prima. Toen ik de eerste keer daar kwam, dat was ongeveer 1 week geleden. Mm-hmm. Ik heb ieder huisje bezocht. Ik heb met iedereen persoonlijk gepraat. Mm-hmm. En waren mensen 100% tevreden met alles. Maar daarna kwamen er een beetje klachten over het eten. Mensen waren een beetje moe van de catering. Ze willen gewoon producten kopen en klaarmaken zoals ze gewend zijn. Ja. House eten. Gewoon dat het weer wat meer normaal is. Ja. Ja. En geen catering. Ja. En ja, dat is natuurlijk lastig om te zeggen, denk ik. Maar ja, gaat het een beetje oké met de mensen? Want ze komen natuurlijk uit een... Ja, ja dat gaat oké met mensen. Ja. Ik vraag altijd, hoe is het met jullie? Hoe voelen jullie zich? En ja, iedereen zegt dat alles is oké. Ja. Alles is oké. En ik vraag ook of dat, ze hebben psychologische hulp nodig. Maar ze zeggen nee, alles goed. En als wij dat echt nodig nodig hebben, yeah. dan vragen wij. Dus in het algemeen, dat is goed. Ja, oh, goed dat het zo in de gaten gehouden wordt ook. Ja. En zijn het vooral gezinnen met kinderen? Of? 80% met kinderen. Ja. Yeah. En daar zitten kinderen van 2 maanden tot 18 jaar. Verschillende leefgroep. Ja, leeftijden. Ja. Ja. En jullie zijn met een hele groep vrijwilligers. Wat doen jullie allemaal? Jij bent tolk. Ik ben tolk en er zijn 25 vrijwilligers. Mm-hmm. En wij doen heel veel dingen tegelijkertijd. En bijvoorbeeld gisteren was... waren de eerste bankrekening... geregeld, geopend voor Oekraïnse vluchtelingen. Dus dat voor hun is makkelijk om ook geld te krijgen en spullen te kopen wat ze echt nodig is. Ja. De Rode Kruis komt een aantal keer per week. Dus daar is ook heel belangrijk om te assisteren. Om als tolk te werken. Omdat bij de opvang zitten mensen met verschillende gezondheidsproblemen. Van lichtproblemen tot echt serieuze problemen. Dus daar zijn we bezig. En de vrijwilligers WhatsApp chat... altijd bezig, elke minuut komt iets wat moet er geregeld worden. Ja, dus jullie zijn druk bezig ja, met z'n allen. Ja. Kan ik me voorstellen dat het heel lastig is, die taalbarrière. Zijn er genoeg tolken? Er zijn nu 6 tolken en er komen nog misschien 2 tolken, maar... meer tolken van harte welkom, omdat het echt nodig is.
Want dus. Spreken de mensen ook wel Engels? Of? Ja, maar niet zo veel. Oké. Okay. Nee. Ja. Hm. Dus ook voor vrijwilligers die de taal niet spreken, is het heel fijn dat er een tolk, tolk bij is. Dat is altijd iemand die spreekt Russisch of Oekraïens is nodig. Ja. Dat is, en waar is nou nog echt behoefte aan? Is dat zo te zeggen? Er waren zoveel mooie spullen gebracht naar Polske winkel bijvoorbeeld in Heijen. En, maar er, ze hebben niet meer plaats om die te bewaren, helaas. En dan, ik heb gevraagd vandaag ook, wat kunnen mensen brengen? En ik word gezegd dat tot nu toe is dat genoeg. Mm-hmm. En als meer mensen komen, aankomende dagen, dan misschien nog vragen wij bij Marktplaats of bij de gemeente site. Dus. Ja. Dat. En zou je nog iets mee willen geven aan de inwoners van de gemeente Gennep? Ik wil zeggen dat de Oekraïense vluchtelingen zeggen echt dank jullie wel voor aardigheid, voor liefde. En ze zijn blij om hier te zijn. Dus ja. Dat is ook voor dankbaar alle mensen die wonen in Gennep en Gaien en in de omgeving. Dus je wilt bedankje doorgeven voor de gastvrijheid die wij... Ja, mooi. Ja. Dank je wel dat je hier aan tafel wilde zitten. En heel veel succes verder. Dank je. En we zien elkaar vast wel. Ja. Dan nog wat informatie over als je wat wil betekenen. Vrijwilligerswerk, bijvoorbeeld taalmaatje. Ja, tolk als je dat kunt. Of het begeleiden van activiteiten. Je kunt je hiervoor aanmelden via het aanmeldformulier op de connectgever.nl. Dan kom je op een lijst. En zodra bekend is wat waar nodig is, wordt de contact met je opgenomen. Verder kun je natuurlijk altijd doneren via Giro 555. En vang je zelf Oekraïense vluchtelingen op, dan is het heel belangrijk dat zij zich inschrijven bij de gemeente. Onder andere voor het regelen van onderwijs en zorg. Een afspraak kan je telefonisch maken via het klantcontactcentrum. En dat is het telefoonnummer 0485-494-141. Dus 0485-494-141. En ook kun je een mail sturen naar gemeente@gennep.nl. En dan kun je ook je andere vragen stellen. En je kunt informatie vinden op gennep.nl/opvang-vluchtelingen-Oekraïne. Verder heeft Gennep doet mee, die is bezig met inzamelen van sportspullen. En ze zijn vooral nog op zoek naar kinderfietsen, zodat kinderen ook naar hun sport kunnen fietsen. We hoorden het net al dat bijvoorbeeld de opslag bij de Polswinkel vol zit. Maar nu kunnen spullen naar de Intos toe. Dus ook fietsen, als jij kinderfietsen hebt, breng ze vooral. Dit kan op werkdagen tussen 9 en 4 bij de Intos. En de Intos die is op de Grote Heze 41 in Heijen. Dus, dan gaan we nou over naar de muziek. En die is uiteraard van Dunter Flint. Ze zitten dadelijk hier aan tafel. Maar voordat we de gezichten achter de band zien, gaan we eerst naar ze luisteren en niet kijken, want het is een grafische video. We gaan zien Sublease Jellyfish Mind van Dunter Flint.
feels right, but at the same time, so unnerving. Ja, en ze zitten aan tafel, of ja, een deel ervan. Van Dunte Vlin, Douwe Wijnhoven en Loïc Giepmans. Welkom. Hallo. Hey. Leuk dat jullie er zijn. Om met jou te beginnen, Douwe, hoe gaat het met je? Gaat goed. Ja? Ja. Mooi. En kun je jezelf even, ja, even voorstellen? Ik ben Douwe Wijnhoven dus. In de band ben ik de zanger en de gitarist op het moment. Mm-hmm. En... Ja, een groot deel van de liedjes schrijf ik ook. Okay. Dat is een beetje mijn rol in de band. Ja, en naast de band? Werk ik. Dus ja. Ik werk en daarnaast gaat eigenlijk ben ik ook wel echt vooral met de band bezig. Dus dat ook wel echt gaat heel veel tijd in zitten. Ja. Oké. Okay. En Loïc, hoe gaat het met je? Ja, ook goed. En kun je ook even voorstellen, ja, wie is Loïc? Ja, in Dunte Vlin ben ik de toetsenist. Ik ben ook verantwoordelijk voor veel van de visuele identiteit van Dunte Vlin. En daarnaast studeer ik nog in Maastricht. Mm-hmm. Communicatie en multimedia design. En dat visuele, ja, dat hebben we net kunnen zien, mm-hmm. want ik hoorde dat jij de video hebt gemaakt, dat klopt. Het grafische gedeelte daarvan. Ja. Ja. En hoe lang ben je daarmee bezig geweest? Dat heeft een paar maanden geduurd. Ik denk een zomervakantie destijds. Ja, ja. Ja. Het is een lange clip en er komt van alles in voor. Dus, ja. Was hartstikke leuk om te doen destijds. Ja, ja, mijn complimenten, ziet er top uit. Nou, de band, wie zijn Dunte Vlin? Ja, we zien hier twee leden van de band zitten. Wie zijn er nog meer? Ja, naast Douwe en ik hebben nog Daan Wijnhoven, de broer van Douwe. Die is de gitarist van onze band. Daarnaast hebben we nog Roel Kolkman, dat is de drummer van de band. En meest recent nieuwe bandlid David Stapel, onze nieuwe bassist. Oké, okay. En ja. Sinds wanneer is hij lid geworden van de band? Sinds vorig jaar. Oké, okay. Ja. En de naam is Dunte Vlin. Ik zei net al, ik spreek het af en toe juist bijna verkeerd uit, Flinterdun. Maar waar komt de naam vandaan, Douwe? Precies daarvan eigenlijk. Het was een keer een verspreking. Iemand van ons wilde dus inderdaad flinterdun zeggen. En dat kwam eruit als Dunte Vlin. En toen viel het eigenlijk op dat dat wel een beetje als een naam klonk. En dat is ook wel blijven hangen. En toen hebben we uiteindelijk dus dat ook gepakt als naam voor de band. Ja, en want jullie hadden al een band? Of? Het had nog niet echt helemaal vorm als zoals het nu is. Dus het was nog niet echt een band. Maar wel al... Laat ik zeggen, plannen om een band te beginnen. Of we waren wel al veel met muziek bezig. In ja.
Douwe had ook toen we begonnen al veel van de nummers een beetje klaar liggen. Of in ieder geval de graamtes van de nummers al gemaakt. En toen heeft Douwe eigenlijk een band om zich heen verzameld om om daar uiteindelijk die nummers dan ook live op te voeren. Ja, en hoe lang geleden is dit dat Dunterflin is ontstaan? Ik denk 2018, begin van 2018, ja, eind 2017, zoiets. Okay. 2018 was het eerste optreden in ieder geval. Ja. En maakt iedereen al heel lang muziek? Of, De een wat langer dan de ander, maar de meeste mensen doen het wel, zijn wel al redelijk lang met muziek bezig. Ja. Eigenlijk bijna iedereen wel. En hoe zouden jullie de muziek van Dunterflin omschrijven? Het wordt meestal omschreven als alternatieve rock. En dat is het op zich wel in zekere zin. Maar we proberen wel altijd om veel verschillende dingen te doen ook. Dus om het een beetje dynamisch te houden. En sommige nummers zijn wat rustiger en wat atmosferischer. En soms doen we dingen die wat luider zijn of wat drukker, zeg maar. Dus we proberen wel altijd die afwisseling in stijl er een beetje in te houden. Hmm. En komt eigenlijk heel erg voort uit dat wij allemaal als bandleden zeg maar, best wel verschillende muzikale interesses hebben. Ja. En je zou misschien verwachten dat dan een beetje botst, maar in de meeste gevallen vullen we elkaar best wel goed aan. Ja, zeker. Dus dan krijg je de unieke sound van Dunterflin, omdat iedereen zijn eigen interesses heeft. Ja, dat denk ik wel. Ja. En hebben jullie, het zal ook verschillend zijn dan, maar hebben jullie ook voorbeelden? Douwe, heb jij voorbeelden? Wat muzikanten betreft hebben we als band veel inspiratie gehaald uit andere bands als Flaming Lips. Dat is een grote inspiratie. Of een band als Ween. Ja. Wilco. Hebben we veel inspiratie uitgehaald. Dus in die zin zit daar wel een soort. Er zit wel een beetje overlap in wat we allemaal wel als inspiratie zien. Hmm. Maar daarbuiten zijn er ook wel veel verschillende dingen die we allemaal interessant vinden. Waardoor we ook hier en daar een soort uitstapje kunnen maken. Ja, en heb jij echt één voorbeeld voor jezelf? Of? Eén voorbeeld vind ik moeilijk om te zeggen. Ja. Dat heb ik niet echt. Oké, nee. En Loïc, ik weet niet, heb jij dat? Nee, ik zou niet zeggen dat ik één bepaald voorbeeld heb. Nee. Nee. Gewoon echt meerdere invloeden die. Ja, ik denk dat dat ook gezond is als je zelf werk wil produceren. Want anders ben je toch geneigd om iemand anders na te doen als je maar één voorbeeld hebt, denk ik. Ja. En wanneer zijn jullie nou echt tevreden met een song? Eigenlijk nooit. Nooit 100%. Oké. Okay. Want. Of in ieder geval met de studioversie van een liedje, dan komt er een bepaald punt dat je zegt het is af. En dat is dan wat je uitbrengt. Alleen naarmate je daarna, dat nummer blijf je natuurlijk spelen live. En dan is het wel juist interessant om dat nummer ook te blijven veranderen. En het ook steeds voor jezelf een soort van fris te houden weer. Ja. En daar streven we ook echt naar. In die zin zien we het eigenlijk wel echt als iets wat gewoon nooit af is. Ja. Om het altijd anders te brengen of bij ieder optreden toch weer anders te brengen. Daar streven jullie naar. Ja, zeker. Ja. En het komt ook echt wel natuurlijk. Tijdens de repetities en hoe vaak is er een nummer speelt, komen er toch wel eigenlijk automatisch nieuwe ideeën die daarom vast komen te zitten, zeg maar. En wat hopen jullie te bereiken bij mensen die luisteren naar jullie muziek? Ja, het belangrijkste is denk ik dat mensen het leuk vinden om naar te luisteren. Ja. Dat is wel. Ja, en het ligt denk ik ook aan de verschillende nummers. Ik denk dat sommige nummers wel echt wat meer zijn gemaakt om op te dansen ook, dat werk live. En wat andere nummers die gaan toch wel over de emoties. En dat proberen we ook een beetje bij mensen los te maken. Ja. Zeker. En treden jullie veel op of? We treden relatief gezien niet heel veel op. Yeah. Want we hebben ook allemaal wel. Eigenlijk bijna de hele band heeft ook wel een fulltime baan bijvoorbeeld. Okay. En veel andere dingen te doen. Wat op zich helemaal niet erg is. Want als we dan optreden, is het wel gewoon altijd heel, heel leuk. Yeah. En zijn we daar ook wel altijd heel enthousiast over. Yeah. En, in de coronaperiode is het natuurlijk misschien ook lastig geweest. Dan kun je helemaal niet echt optreden. Hoe is die voor jullie geweest, Loïc? Nou ja, we hebben eigenlijk bewust een tijdje stilgelegen. Ja. En achter de schermen heel veel gewerkt. Ja. Zodat we nu eigenlijk echt uit kunnen pakken. Zodra we nu weer in de zomer kunnen gaan spelen.
En dat heeft beide betekend dat we nieuwe muziek hebben opgenomen en die nummers hebben gerepeteerd. En ook met een visuele nieuwe visuele liveshow komen die we performen bij de muziek. Oké. En want jullie zeiden net al dat je het liedje eigenlijk altijd wel weer wat anders brengt bij live optredens. En jullie verrassen het publiek ook graag en daar hebben we een fragment van. Ja, Douwe, waarom Flodder? Hoe is dat ook weer gegaan eigenlijk? Ik weet niet wie zijn idee dat was oorspronkelijk. Dat kwam er gewoon spontaan? Er was een van de jongens die kwam eigenlijk... Of in eerste instantie kwam het idee dat die intro van Flodder iets leuks zou zijn om te spelen. En toen zijn we daarna dus gaan zoeken van oké, hoe kunnen we dat dan... geloofwaardig doen, of dat het ook een beetje ergens op slaat. En toen is het dus uiteindelijk erop uitgekomen dat we het soort van in een ander nummer als een klein uitstapje erin hebben verwerkt. Ja, en natuurlijk uiteindelijk heel herkenbaar voor bijna iedereen. Leuk. En jij zei net al dat je heel veel met de band bezig bent. Hoeveel is dat ongeveer, denk je? Dat verschilt wel, maar ik vind... In die zin ook wel moeilijk om het zeg maar in een aantal uur of weet ik wat uit te drukken. Maar ik ben wel in ieder geval in mijn hoofd bijna de hele dag ermee bezig. En daarnaast, in praktische zin denk ik, zal één of twee uurtjes per dag zijn of zo, zoiets. Oké, ja. En in je hoofd ben je altijd liedjes aan het schrijven of overal inspiratie? Liedjes aan het schrijven, maar vooral ook gewoon aan het nadenken over... ideeën ook qua presentatie of visuele dingetjes bijvoorbeeld. Vooral gewoon ideeën. Ja. En gewoon nadenken over ook wel inderdaad liedjes of bepaalde sferen die we kunnen overbrengen of bepaalde ideetjes. En dat houdt nooit op. Dat houdt niet vaak op. Nee. En Loïc, jullie hebben de Roos van Nijmegen, als ik het goed zeg, gewonnen in 2019. Dat is een bandwedstrijd. Ja. Daar hebben we ook een fragment van. Daar gaan we dadelijk even naar kijken. Maar wat heeft dit voor jullie betekend als band? Het waren twee super gave optredens die we voor die bandwedstrijden hebben gedaan. Het was hartstikke leuk om op die podia te staan. Bij de Merlijn en in Don Roosje in Nijmegen. Daar hebben we ook enorm veel van geleerd. En het was een super gave ervaring om daar op het podium te staan. En hoe win je zoiets? Door stemmen? Of, Ja, het was deels publiek, geloof ik. En deels een jury. Er was een juryprijs en een publieksprijs. Ja. Okay. En wij hebben toen wel de juryprijs gewonnen. Publieksprijs is naar een andere band gegaan. Mm-hmm. Ook. Dus er waren eigenlijk twee manieren waarop je kon winnen. Die uitreiking is altijd een leuk moment. Dus daar hebben we een fragmentje van. Stilte in de zaal, dit is het moment. Dadelijk trekt mijn zeer gewaardeerde collega Willem als eerste het doek eraf. En dan zien jullie als eerste de bands blijven in spanning. Maar dat zal maar een split second zijn. Zal ik in de tussentijd wat tromgeroffel mogen van jullie? Allemaal harder. En een oe. Ja, jullie fans wisten dus eerder dat jullie hadden gewonnen dan jullie zelf, zo te zien. Ja, we waren op dat moment ook best wel verbaasd ook. Ja, maar echt blij. En morgen verschijnt jullie nieuwe single. Klopt. Ja, ik dacht, is morgen. De Snow Globe heet die. Wat kunnen we daarvan verwachten, Douwe? Snow Globe is vergeleken met veel van de nummers die van ons al te beluisteren zijn,
een nummer die wat atmosferischer is. Dus de gitaren zijn weer wat meer naar de achtergrond en er is wat meer plaats gemaakt voor de synthesizers van Loïc. En ja, dat is een beetje de insteek. Dus vooral, het is een rustig nummer vergeleken met andere liedjes. En dat is het eigenlijk een beetje. Ja. Trots op, Loïc? Ja, heel erg. Ja. Ja, we hebben er best wel veel aan gewerkt en ja, we zijn al een tijdje aan het wachten om hem uit te brengen. Is het ook zo dat jullie telkens het nieuwste nummer tot dan toe het beste nummer vinden? Of? Het verschilt heel erg. Ja, het verschilt per bandlid, denk ik. Ja, allemaal onze favorietjes. Ja. Ja. En als band, hoe ziet jullie toekomst eruit? Ja, hopelijk weer veel gaan optreden. Ja. Ik denk dat wij allemaal, ik denk dat ik voor iedereen kan spreken als ik zeg dat we niet kunnen wachten om weer op het podium te staan. En veel nieuwe muziek uit te brengen. Ja, we hebben daar lang voor gewerkt, dus ik kan niet wachten. Maar zijn er ook de ambities, Douwe, om echt je beroep te maken van de band? Dat zou mooi zijn, maar het is niet per se de insteek. Hmm. Het is niet waar we zijn daar niet heel bewust mee bezig. Dus wanneer, we hebben het er wel eens over en eigenlijk is onze grootste, ons grootste doel is eigenlijk om het vooral te blijven doen en niet te stoppen. En dan zien we gaandeweg wel waar het eindigt. Ja, wat er op jullie pad komt. Maar als het niet ons beroep zou worden, dan zouden we het alsnog blijven doen. Ja. Zeg maar. En na 11 juni staan jullie op de Toffel, gratis toegankelijk festival. Maar ja, wat kunnen we daar verwachten? Je bent al veel na aan het denken, denk ik, over het optreden. Ja, ik denk wij allemaal wel. Ja. De setlist is al af. Ja. We zijn er vaker geweest zelf ook, bij Op de Toffel. En het is heel leuk dat we hebben daar al aardig wat bandjes die we kennen op het podium zien staan. Dus het is heel leuk dat we nu de kans kregen om dat zelf te doen. En zoals gezegd, we zijn ons goed aan het voorbereiden en we hebben er hartstikke veel zin in. Ja, nou ja, dan 11 juni, dat is de datum. Dus voor de kijkers, ik weet niet, het is gratis toegankelijk, maar moet je wel aanmelden? Of, Ik geloof van niet, toch? Nee, ik geloof het niet. Oké, dus iedereen is bij deze van harte welkom. Ja, dan wil ik jullie bedanken en heel veel succes 11 juni en veel plezier vooral. En wie weet waar we jullie in de toekomst zien. Ja. Dankjewel. Jullie bedankt. Ja, dan gaan we nou een voorproefje op jullie je single die uitkomt, Snow Globe. En daar gaan we nou naar kijken.
Ja, en de nieuwe single Snow Globe van Dunta Flint komt morgen dus uit. En dan gaan we nou over naar het spel. Maar eerst de winnaar van de vorige keer. En Luc Jaspers uit groep 8, de vissenklasse. Jij hebt gewonnen, dus Luc, de mok, die komt naar jou toe. Gefeliciteerd. En dan gaan we nou naar het spel van dit keer. De vraag is, welk gebouw heeft de meeste verhalen? Dus welk gebouw heeft de meeste verhalen? Weet jij het antwoord? Stuur dan een mailtje naar inzicht@gennep.nieuws. inzicht@gennep.nieuws. Of bel of sms naar 0682744609. En dan gaan we nou naar het laatste onderdeel van vanavond. De stadsdichter Piet Tinnissen. Welkom. Dank je. Hoe gaat het met je? Ja, heel goed. Ik zou bijna zeggen buitengewoon. Oh, nou dat klinkt heel, heel goed, ja. Ja, ik heb voor vanavond een gedicht over die golvenmuurtjes in het Nierspark. Ja. Ik las in de Mazeniersbode dat er maatregelen genomen waren om in verband met de lop van Gennep om de mensen droge voeten te laten houden, laat ik het zo zeggen. Mm-hmm. En toen schoot me in één keer er binnen, hey, in dat parkje aan de Niers, daar staan een paar van die golvenmuurtjes. En daar had ik nog een gedichtje van liggen. Dus bij deze dan. Ik ben benieuwd. Wie bij de golvende muurtjes staat, herinnerend aan menige wateroverlast, kan als hij ziet hoe stil de rivier nu gaat, niet begrijpen hoe snel hij wel eens wast. Opgestuwd door een hoge maas kan de Niers zijn water niet kwijt. Om de zoveel jaren hetzelfde relaas, garantie voor een nieuwe strijd. De altijd rustige, vriendelijke stroom groeit dan uit tot Amazonebreed, wordt een angstige nare droom voor degene die er alles onder leed. Wie de stenen golven op deze plek ontwaart, de rivier zo lieflijk voort ziet gaan, weet dat deze dreiging nooit verjaart. Het water heeft hier ooit meters hoog gestaan. En vandaar de golfjes, de stenen muren. Vandaar de golven. Ik heb me laten vertellen, maar ik weet niet of het waar is, dat het ooit een soort examenprojectje op de vroegere technische school was voor de metselleerlingen. Maar ik weet niet of het waar is. Oké. Nou, daar moeten we maar eens onderzoek naar doen. Dan, ja, heb ik geprobeerd, maar ik kon het niet nergens vinden eigenlijk. Nee. Ja. Nou, wie weet. Mogelijk komen we erop terug. Ja, altijd, of misschien altijd wat tijd voor om dat even te doen. Ja, dan wil ik je bedanken. En dan tot de volgende keer. Graag gedaan. Dan zijn we er donderdag 21 april weer. Dus wil je meedoen met spel, heb je tot donderdag 21 april om jouw antwoord in te zenden. En dan wens ik je voor nu nog een hele fijne avond. We'll be right back.